Corsi. Oh, we gave the fashion of Holly, or copies of Holly, Lockigans, Kubu Moor. Him to Grasses, Yakat. Uilleim, Gusalekal. Kusalekals in Diarra. Ja, ja. I guess special grind ha fit on the show. Big in the swooper. Ja, sen got the nod and Grasse Beck. Hey. And then cross the board. Yes, Grasse Beck. I saw him cross it big. There's a big feedback in the fake show. Oh, when you turn from Kubu Moor, with the fitness ball. Me too. A big feedback at We this. say Martina, ja, verder tam Shia trains in it. Yeah. En dat is net zoals met Kena. Me too. Me too. Zijn je hoort de hier gewoon aan de smoel, hè? Kan je vingers nog uit? Ja, is nog uit. Ja. Dat vis ook kom eens op hier. En dat is een fashion. Ja. Het is een goede fashion. En ik kan het route haar zo, kun je houden? No, hij is ja, dat is voor mij hier bij. De hel? Dat is voor mij hier te hebben, denk ik. Moest je weer vakken met haar guamer? Maar hoorlijk, zijn we gegaan. Guamer. Waar takken. Bro. Ja. Ja. We hebben nog een guamer, een goede misje. Ja, we gingen nog. Ja. I guess, wat jij? Ja. Ja. Dat zit ik hoe het ook. Ja. Dat is een goede misje. I guess. Zie hem goed zijn. En je dan? Savieren zijn de goed. Savieren. En je vakken zo bij elkaar met die zo. Ja, als je grind is, is het weer voor. Hacksaw. Hacksaw, ja. Savieren. Savieren. Ja. Moet je zo'n keer ik ga de half van je savieren. Det vet det så. Ja, walkie. Walkie. Ja, stuk in mijn huis een walkie. Dat is een meisje, bij mij is ook gedacht. Dat is een walkie, een keer in post, wie snijden is gewoon. Ja. Gewoon te zitten. Ja. Ja. Wel, en de jong van moeder keer trainen, ja, walkie Walkie ja, walkie zijn. Ja. Sinds een boers de energie. Energie. Ja. De dental zit toch, hè? We gaan weinig meer lenning, ja. Zeker. Dat is een walkie het je wel eens heeft. Zeker. Als je een kind, ja. Kleef aan. Ja, ik jaren gewoon. Kjær en kind. Gewoon een goedje hebben. Kou. Costa Rica om bed. Ja. Kou. Ja, tijdig. Tijdig. De route haar zo. Dus ik weet dat nooit gezien. En je squirt kunnen houden. Nee. Dat is het, ja. Sure. Al wel. Halva. En je is er. Hè? Oilfeeder hangen. Famous gerecht. Maar, goed toch. Ja. I guess, ik kan een beetje aan, hij zou voor ons gedeeld. Zij oors dat hij zou. Bro, je voor de oors dat gaan je naar hoors gaan. Oh, waar. Je Je te veel mekkers, veel. Je te verder naar het die zo. Toesko. Oosten. Nu te vreemd thuis. ja. Of je te doosmoor. Ja. Daar hoor je zit. Zij vier. Weer. Ja. Ja. I guess. Tegen spieken dus. Ja. Dat is wat je van tuin in. Bekken. Daar ook nog met 3 jaar. Ja. Verder dat het was je 3 jaar. Jo, verder. Nog de hoosmoor. Sure. Van tegen spieken. Zo. Zo. Ja. Hij is roep ik eerder down de show. Hij doet je wanneer met de show haast. Ze is geen sculpting en spletting aan het hartje. Het is helemaal in de show. Hij zit een spotje shingles. Sure. Kom maar erbij hier in de shit.
Jo, då skjuten jag vid borka tillräckligt. Sure. Skjuten hittat grejer där så borka vid. Lite bia erin av då vart jag kunde lösna fick det åsta vid. Gårlig torn eller åst. En jag lever med det borka vid. Ja, nej. En jag Nej. Ja. en som tjej genom djur har borka vid på slick så jag säger. Sure. Ja. Very, and you listen, Rosa Classic Gaelic to be at wrenches on the age. En rockstyrk wrench. Wrench, yeah. Yep. En som tjej var så. Good day, how? En som tjej har. Nach een kindje om je doen wakker niet op je. And you'll be keen up on this stuff. Tell one, can you need to get a hay, root that hot in your house and fluid Ja, roet again. No, gran of lake, no. Ja. Could you root the hash in, Allan? Best wel. I'm not healthy, myself. Nee. Lekker. Nee. In de hand erin. Neil Vic, Coinacha Vic. Conister. Anders toch. Kunnen we gisteren again? Conister. En de katee. Ja, ja. Hoe het doen je, hoe het kind in de zo, hoe een misje kunnen je mee, hij doet dat je dat leven. Ja, dat zei. Zijn de gewoon hier weg. Conister of ik eeuws gegaan. Als we in Oekraïne de route gaat zo kujach. Ik ben net zo goed je gewoon meer. De Coinacha Vic in een En dan sommige jeden. Waar kon je mee doen? Gewoon meer. Waar ver kun je zijn? Ja. Ja. Twee vijf gaan. Och, kun je zingen. Tweedag. Ik heb een haar koper gehad, wil je zaken? Ja, als komt het is juist gewoon niet aan. Kun houden. De ski en haring. Ja. En jullie, oh, dat is zo. Ja. Ik had hier een. Ja, kom eens op hier. Eentje mee ook het Genemi, Allan. Hij met ook een goed shop aan boord. Kalmachach was gendook at de Jalavar of deze camera. So, on these show, hij zit de split de gesculpt als een horse maak of lock in Duitsland. Nu is een beetje pick up dat je ski en haring. De Gaelic, that's about this in opportunity. Wie zo? Wie? Sure. Wie? En wat kun je zien hier? Gaan tussen het Gaelic. Hey. Wie? Zijn daar in de Gaelic? Oh, man, ze kun je niet op diensten, joh. I've got to piece the garden, that's the house you live. Holy devil ho, holy devil ho. Big shit breaker up. Toch van maghrib, zijn je oorlog.